Voor Thierry Baudet worden deze algemene politieke beschouwingen echt een lakmoesproef. Is hij alleen een sterke spreker of ook een hele goede debater? Thierry Baudet kennen we als een spreker met een zeer verzorgde stijl. Hij is een geoefend spreker die op een mooie manier aansprekende stijlfiguren weet te gebruiken in zijn verhalen. Soms wat over de top, maar altijd trekt hij de aandacht. Zoals het moment dat hij in militair uniform het spreekgestoelte betrad en de Kamervoorzitter vroeg: "Meneer Baudet, wat heeft u nu weer aan?" Maar de ogen waren op hem gericht en hij kon zijn verhaal over de uitrusting van onze militairen goed naar voren brengen. Een circus. Je moet maar durven. Nadat juist deze twee partijen maandenlang een schijnvertoning met acrobatische toeren opvoerden in het Circus Schippers. Met goochelaar Rutte, koorddanser Buma, jongleur Pechtold en clown Klaver. Nee, hooggeëerd publiek, voor het echte circus moet u bij het partijkartel zijn. Hoewel Baudet een geoefend spreker is, is hij een nog niet zo geoefend debater. En dat zien we ook terug in de debatten met bijvoorbeeld Klaas Dijkhoff. Daar miste hij, toen hij over het partijkartel begon, de scherpte die Dijkhoff wel liet zien in het antwoord op Baudet. Oefenen, oefenen, oefenen is de enige manier waarop je beter wordt als debater. En dat moet Baudet zeker nog gaan doen. Vond je dit nou een leuke video en wil je er meer van zien? Vergeet dan natuurlijk niet deze video te liken en abonneer je op het YouTube-kanaal van het Nederlands Debatinstituut.